Als je tussen de 13 en 15 jaar oud bent en als slecht bent van douchen, dan is dit nieuwsgierig. Ik ben op de eerste dag van de jeugddouchopleiding en dit is Ilse Marleen. Dat is de tweede eerste, hè? Ja, dat klopt. Wat gaat er gebeuren, Jood? We hebben vandaag open dag, dus we laten dansen en de les laten we zien aan de ouders en belangstellenden. En dan moest direct aan de slag, hè? Ja, zometeen omkleden en dan warming-up en dan dansen, klassiek ballet. Nou, alleen maar dan. Ja. Ilse Marleen is de kleervaar. Wij zoeken eerst even wat we nog meer in de kaarroute hebben. Koorproject Opus 5 zongt werk van de Brit Howard Goodall. De componist zelf is erbij aanwezig, dat jouwt het project een extra dimensie. Menno de Boer fotografeert de nekende Rudy Stuve en die maakt het van die foto weer een schilderij. Een geerwerkingsproject van 2 bevreugde kunstenaars. En de wedstrijd een monument voor de onmogelijke liefde. Vanwege Valentijn, maar ook om het boek Zwarte Engels van Willem Skoorstra te promoten. En je begint met klassiek. Hou je van klassiek douchen? Ja, maar het is wel heel strak en zo, dus ja, modern is wel meer mijn sterkste vak. Ik vind klassiek wel leuk, maar het is wel eentonig. Maar nu hebben we ook een dans en dat vind ik Eentonig? Ja, eentonig, ja. Maar je hebt dan wel, nu hebben we een dans en dat vind ik dan heel leuk. Voordat ik hierop kwam, heb ik nog nooit klassiek gedaan. Dus het was echt eerst even wow. Nou, en nu gaat het goed. Gewoon oefenen en zo. Nou, aan het begin denk je echt van saai. En dan ben je even bezig en dan merk je wel dat het gewoon vet leuk is. Nou, het is even skoft hier op de jeugddoensopleiding. Wij gaan naar koormuziek. Koorproject Opus uit Ljouwert die neemt een bijzonder plek in het koorlandschap van Friesland. Want elke jaar beziek je ze werk uit te vieren van een joodduistige componist. En altijd heel graag een wereldpremière. En ik altijd in aanwezig is van de componist zelfs. Dit hier is het alweer voor de 5e keer. Ze zongen werk van de Britse componist Howard Goodall. En de kunstenares Dorette Sturm heeft die hele grote kerk heel bijzonder in het licht gezet. We komen vandaag van achteruit de kerk, we komen die kant op, omdat daar te veel snoeren liggen vanwege alle lichtkunst. Jochtkunstenaar Dorette Sturm kreeg de opdracht om een jochtontwerp te maken bij de muziek van Howard Goodall. Maar het werkt wel heel goed voor architectuur, voor beleving van ruimtes. Absoluut. Het werkt. Heerlijk. Ja. Heerlijk, ja. De algehele lijn in het programma is eigenlijk dat we beginnen met de aanslag op de Twin Towers. Bij het stuk Spared. En dan gaan we via het stuk They Were Not Here, waarin de verschrikkingen van de Eerste Wereldoorlog aan bod komen, gaan we naar Eternal Light. En dat is op zich een requiem, waarin dus de doden herdacht worden. Maar Howard heeft dat vooral geschreven als een requiem voor de levenden.
En zijn bedoeling is vooral geweest om een stuk te schrijven waar de overblijvenden, de achterblijvenden troost en hoop uit zouden putten. One before. Yes, it is. Yeah, that one. This one, yeah. If they can afford to be more. Okay. Oh, I'd like to hear that. Yes. Tenoren, goed nieuws. Maat 57. In Flandersfield mogen jullie iets meer doen. Ja! Componisten erbij, dat is uniek voor een koor. Dus het jouwt ook voor koorleden is dat geweldig om die erbij te hebben. Het jouwt een zekere spanning. Maar ik wil heel mooi om het even te doen. Ik vind het leuk om af en toe even te sparren met een componist. Van, hoe vind je dit? Vind je het goed als we het zus of zo doen? En dat is ook lekker om die ruggensteun af en toe even te hebben. En tot nu toe merk ik dat componisten altijd heel ruimhartig zijn in het uitlenen van hun muziek. Toch het koor, zeggen we dan vaak van, wow, hoe zou het fine? En nou, hij zei nog niks. En dan schuiven we weer naar Anne te gaan en dan zeggen ze, oh, arme Anne. Want ja, dat is natuurlijk wel wat. Dat de componist erbij is, dat jouwt van Anne misschien ik wel extra druk, dat weet ik net. Ja, het geeft wel wat extra spanning. En vooral in de zin van dat je het graag heel goed wil doen. Hè? De maestro is erbij, dus je wil hem ook het beste voorschotelen. Is it difficult for you to stop working on a piece? Well, actually, because I do so much work to a deadline, especially for television and for film, I have to get used to the idea of stopping and handing the piece over and not going back to it. It's a terrible temptation to go back to pieces and to keep rewriting them. But now I'm leaving it as it is. Like a painter? Yes. Natuurlijk is het niet nodig, op zich wel. Maar wat ik zo mooi vond is de ruimte te gebruiken. Het gebeurt hier in een kathedraal. Die hele ruimte is om je heen, maar die is ver van je af. De kathedraal is groot, is leeg, is hol. En dit gaat over gevoel. Voor degene die achterblijft, heeft net iemand verloren. En wat doe je ermee? Je voelt je verloren in die grote ruimte. En dan krijg je kleur aangeboden. I love the idea that here, in this version, it has this lighting additional Is your piece not complete? I suppose it's complete as a piece of music, but this piece began as a ballet, so there was dancing. So in fact the light here in this performance, I suppose, takes the place of the dancing. Ik vond het heel mooi. Ja, prachtig. Ja. Nou, dat was geweldig. Ja, hè? Huh? Ja, echt heel bijzonder. Ik heb een cd meegenomen. Nou, het einde was heel mooi. Ja, erg sterk. Waarom op de jeugddoensopleiding? Hoe volle hier toen al doen ze toen je kwam? Vanaf mijn 5e, zoiets. Ja, en dan gewoon, ik ben nooit gestopt. Ja, altijd jazzballet gedaan, dus. En laten we nou correct daar binnen een stukje jazz doen onder leiding van Raymond Guzman.
We hebben nu 4 lessen dansgeschiedenis, dus dan leren we over de geschiedenis van de dans. Nou, dat is echt vet interessant. Dan weet je ook gewoon waar alle bewegingen vandaan komen, bij welke dansers en zo. Nou, en we hebben drama net afgesloten, we hebben afro-salsa gehad, hip-hop. We krijgen van alles. Ik doe nu mijn HAVO 4. En dan volgend jaar wil ik graag audities gaan doen bij hogere dansacademies. Ja. En dat ken net in Friesland, hè? Nee, die zijn hier niet. Jammer genoeg. 3 jaar door de jeugddoensopleiding. 2 dagdelen in de week. Rudy Stuwe en Menno de Boer die hebben een apart gearworkingsproject. Ze willen de desolaatheid van het landschap of een omjouwing weergaan. Ze maken foto's en schilderijen, maar die komen op een bijzondere manier te staan. Even kijken. Wat is dit? Ja? En niet? Rechterknopje misschien? Menno de Boer, 47 jaar, grafisch vormgever. En toen was het veel fotografie. Rudy Stuwe, 47 jaar, getrouwd, vader van 3 dochters. Wonend in Marsum, grafisch vormgever en kunstenaar. Ze kennen elkaar uit de reclamewereld en binnen al jaren vrienden. Schilder Rudy Stuwe met het initiatief naar dit project. Gewoon zo? Ja, volgens mij wel. Wij werken samen aan dit project. Het is eigenlijk ontstaan uit een behoefte tot zelfportret van mij. En ik heb op een bepaald moment Menno gevraagd of hij fotografeerde u. En dat vond hij dusdanig leuk dat hij zich er volop in storten had. En op het moment dat je dat portret dan in een hele andere omgeving maakt, ja, dan kun je er zelf als fotograaf ook wat meer mee. En het is natuurlijk voor mij ook een kans om iemand in zo'n omgeving te fotograferen. En ook nog een naaktmodel. Nou, dat krijg je ook niet zomaar voor elkaar. Dus ja, we helpen elkaar op deze manier. En toen kwam ik ineens op het idee om in Sint-Anne te gaan fotograferen. Want er staat al 3 hier een hele desolate bult beton. Daar gaan we nou straks in te fotograferen. Nou, het zal even. Het zal even, ja. Weer is niet echt dat je zei van lekker badderen, maar we zorgen het wel. Ja? Ik merk wel dat Menno ook sneller verder denkt dan dat ik dat doe. En dan ga je zelf ook weer een stapje verder denken van goh, als we nou dat doen en dat doen. En dan wordt het constant een tic-tac spelletje van hé, maar ja, en dan trigger je elkaar. Ik hier eigenlijk eerst gewoon het doorsnee portret in de studio, alleen dan zonder bril. En toen hier ik op een bepaald moment van nou, geen bril, dan ook geen overhemd. En toen kwam ik met ontbloot bovenlijf en op een bepaald moment, nou dan maar helemaal neerkant. En toen langzamerhand dat erbij kwam, zo van nou, om een omgeving erbij te zoeken, een omjouwing. En dan een bepaalde sfeer uit te beelden. En dat is uiteindelijk geresulteerd in de eerste fotografiesessie vlakbij Oentjerk in een omgemaaid maisveld. En dit is het eerste resultaat. Schilderen is de grote passie van Rudy Stuwe en fotografie is dat voor Menno de Boer. Ze willen beziekje om er daarna echt van roem te komen. De man ziet je in elke setting en uitwerking daarvan naar een vorm van desolaatheid. Ja, dit. Ja. Oké. Waarom nou desolaatheid? Ja, waarom Ik denk dat dat deels komt door het feit dat, ik zeg dan altijd van in een film is het ook nooit koekenij. Maar ik denk dat juist die ellende in die film, dat mensen trekt. Ik bedoel, als het alleen maar joegij en hallo was, dan komt er niet een hash op je film uit. Ben je hem zelf van die desolaten, jongens? Ja, enorm. Bijzonder desolaat. Het liefst alleen. Nee, ik net, ja. Ik ben heel vrolijk van aard. Menno ik, ja? Menno ik. Ja. Ja, de boom vast al hoor. Dan slip je er zo weer af. Ja. Hij is net bang voor leuke telefoontjes van oom Ben. Nou, we zijn draaien hegels. Er zijn net volle mensen die je joggen. En de rest ook. Misschien na je week wel, dat weten we net. We wonen bejaarden daar. Ja.
wat ze zei, aan de andere kant is volgens mij een bejaardenhuis. Ja, maar die ben haast aan het tijd houden. Nee, 4 woorden na, dan ben ze aan de koffietafel. En misschien willen ze het ook wel zien. Ja, misschien wel eens wel zijn. Dus het is er 4. Het is er 4. Het is voor mij wel kouder dan de vorige keer, Menno. Dus ik zei ze, had het koud? Oh, die wind is heel koud. Dat weer de vorige keer wat minder. Maar geen last van Sjane? Nee. Ik ben al erg leuk, toch? Oh. We hebben ze 4. Ah, wacht maar even. Wat is die warm? Lekker douche. Oh. Wat doe je, Menno? Ik zie geen flitsen. Als Douwe het alleen nog maatjes zoest, of Rudy het alleen nog maatjes zoest, het nooit zo sterk was. Nee, ik had nooit zo'n model zo gek gekregen natuurlijk, maar om bij 10 graden vorst... Nee, maar wij zijn best ook wel zo gek om dat te doen. Ja, nou ja, ik ben wat een vreemde snuiter misschien, maar ja, waarom zal ik daar net de kleren uitlopen? Dat maakt mij net zo vol uit. Hoe lang de maanjewerkers zullen aan dit project is nog net duidelijk. Een expositie van de foto's en schilderijen stiet vol in de planning. Rudy Stuver houdt in de tussentijd een weblog bij op zijn website. Daar kun je meer informatie vinden over de vorderings van het project. Ja, dit vind ik echt helemaal super. Moderne doen ze nou op een jeugddoensopleiding onder leiding van Nienke Heitink. Gertine, dan heeft al die prachtige doenseressen opleerd. En dan vliegen ze uit, waar gaan ze heen? Ja, nou dat is heel verschillend. We hebben een aantal die gaan naar de Donsacademie. Tilburg, Arnhem, Rotterdam, Amsterdam. En meestal blijven ze daar dan ook, helaas. Maar ja, dus in Friesland is er weinig te beleven. Dus ik kan me dat ook heel wel goed voorstellen. En die gaan naar de MBO doensopleiding hier in Ljout. Dus ja, die stromen daarin. Er zijn nog een aantal die gaan naar Dance Explosion, naar een dansgroep van Raymond. Ja, sommigen doen er helemaal nooit weer wat mee. Hè? Dus die had 3 hier West. En dan had ze naast de techniek ook een protte leert natuurlijk ook presenteren en spanningen en ontspanningen. En ja, volle meer dan alleen een dansje. Want dat vind ik persoonlijk ook heel belangrijk. Het waren hier met een 1 minuut omklaaien. Wij gaan nou eens reportage. Friesland leest zijn toppers. Allereerst, dat is het project van Tresor, maar de missie om de Friezen meer aan het lezen te krijgen. 4 klassieken zijn daarvoor op en na uitgebracht. Morgen is de slotjoen daarvan in de bibliotheek in Dokkum. En daar wordt ik de winnaar bekendmaken van een ontwerpwedstrijd. Met het thema De Onmogelijke Leefde. Want dat is ik het thema van het 4e boek van Willem Skroostra, Zwarte Engels. En ook in het geen toeval wezen dat het alroende maand die Valentijnsdag weer. Ben je maar haast klaar? Dit is de winnende insturing omdat het nou heel lang bereid, dat mag er wel bij zeggen, voor de kandidaten. Wie dit voor u toch de insturing die het dichtst bij het thema kwam van de onmogelijke leefde. Want ik hier het filmpje hoor. Ja, dat is het dus, kijk. En dat is eigenlijk het aardige van het filmpje. Wij zien het nog maar eens draaien in de jury en dan gaan 3 verschillende meningen over wat het filmpje u vertellen wil of zien laten wil. En dat is natuurlijk al aardig op zich, want ik denk als meer mensen het zeggen, dat elk zijn eigen invulling aan een keer van, goh, wat is er nou een honger, wat maakt het nou, is het een soort
Is het iemand die het verliefd is, die het van boeten naar die vrouw zit te zien? Of is het een ex-geleefde? Of wat is het nou? Wat is daar aan de hand? En dat maakt het op hunzelf wel heel nieuwsgierig. Daar heb ik 4 jaar de meeste discussie over dit. Dus dat zou het ook al in je oor. Wanneer is een leefde een onmogelijke leefde? Ja, dat is een vraag die stellen is dus. Ja, wanneer is een leefde, is het sowieso wel iets, als het een leefde had, zit er een onmogelijkheid in. Dat is eigenlijk de discussie die, denk ik, toen het jong losbarste zult, tenminste dat hopen we. Maar in dit geval dan is het dus de conventie van de maatschappij die het opleidt dat een leefde tussen een broer en een zuster net kan. Dus dan is het een conventie die zegt van, ja, hier houdt het op. En in andere gevallen, ja, ik bedoel, de kist, en dat is eigenlijk het nieuwsgierige van zijn thema dus. De kist die van alles betekent wat voor een gedeelte van de mensheid een onmogelijke leefde is. Aanleiding voor de wedstrijd weer dus het boek Zwarte Engels uit 2004 over de onmogelijke leefde tussen een broer en een zus. Speciaal voor het lesproject van Tresor kwam er een nieuwe druk van het boek. Deze witte die is juist. Dat is een nieuwe, dit is het origineel. Dit is eigenlijk zeg maar de audioversie, dit is de mp3-versie. Maar de inhoud is hetzelfde, dus daar gaat het maar op, zeg maar zeggen. Het boek had toen in 2004 had het de Verder Skeurenprijs gekregen. En het is mooi dat het op zo'n manier toch weer omdenken krijgt. Dat de mensen die het mist hebben of dat ze nou toch weer de gelegenheid krijgen om het te lezen. Dat is bij uitverkocht. Dus dat is hartstikke mooi. Voor Willem is het een spannende tijd, want in Rin van maart zal zijn derde boek verschijnen. Een historische roman over de roemruchte Friese koning Redbad. Een idee dat ontstie bij de verkiezing van de koning als voornaamste Fries aller tijden. Hij zit dus in de kanon, maar wat weten wij nou eens over Redbad? Het is een soort fenomeen dat eigenlijk misschien wel 90% van de mensen de namen kennen. En dat het een koning was had en dat het een roemruchte koning was had. Zonder dat iemand weet van, goh, wat had er dan uiteindelijk hebben? Beetje dieren was, hoe ziet het in waar in die tijd? Wat in de mensen gewoon, wat dieren zeg ik niet maar wat. Op een hoog niveau. En dat was voor mij toch wel het uitgangspunt te zeggen van, goh, ja, dat is eigenlijk nu we dat. En toen ben ik het eerst wat speuren gegaan. En toen wie nou, zo goed als neer te vinden. Dat is over hemzelf, als zodanig, is er eigenlijk neerschreeuwen in een jeugdboek. Nou een keer, daar komt er als een passant voorbij. Maar dat is het, voor de rest helemaal neer. Maar daar de hamer van het tongergaard de lof gieselen, waar nou de ieren trampjeren. Al maar boze het juiste roffel in ogen. Een onhillige tromme die het onk vastzai. De bos kraken en knapte en ik wil uitnaaien, maar kon net een stap verzetten. Lieke me als rijdbaard en heiken. Het woordzwien dat uit het strawel stormen, wie zo onhurig en grut en woest, dat ik het net bevetje koe. Zwart als de nacht weer, en zijn hier ziet graadvol bringst en blabber. Wat de taal onbelangt, had ik me net behind. Dat doe ik ook dan wel. Dan wil ik het toch wel een beetje Joodijs horen, om het zo maar te zeggen. Dat het voor iedereen benauwd te komen is. Maar in dit geval had ik me helemaal net behind. Wat ik om een taal gaat, dat had ik direct inline. Ik beschut het als een fundament van het boek, van het verhaal, mag ik zeggen. In de bibliotheek van Dokkum is morgen en joen over het boek Zwarte Engels en de onmogelijke leefde. Maar bijdragen van onder andere filosoof Bouke Zielstra en Willem Skoorstra zelf. Voor alle nieuwsgierigen is Zwarte Engels dan vergeest te krijgen. Eerste rij. 1, 2, 3, 4. En zo komt er een eind aan de iependag van de jeugddoensopleiding Ljouwert. En denk erom, de audities voor het takkomend studie hier binnen in april. Dit tweede kaartroute, na je weekend ben we er weer.